It's Onk time. Let's start the show. Welkom bij Breek de Week. In een week waar het buiten huiverachtig is en waar het winterse weer zijn intocht doet, en ook Sinterklaas zijn intocht heeft gedaan, zorgen wij voor de warmte hier in de studio. We hebben vandaag een vol en warm programma en we starten zo meteen met de kinderbonteavond van Bas. Die is 30 november in de Donderie. En vervolgens gaan we praten met Dana Schepers, een jonge dame van 13 jaar... die maar liefst een half jaar op een 3-mastende oceanen wil gaan bevaren. Samen met haar vader, want het is zeker spannend. Dus blijf kijken. Ja, en dan gaan we allemaal op stap, want er zijn zoveel leuke uitjes weer te beleven. We gaan op stap met Brenda. We sluiten vandaag af met een item over de Remunse Gijs. Een prachtig koor die een heel mooie, bijzondere, warme kerstbeleving gaan verzorgen. Met verhalen, zang, zand, tovenaar en nog veel meer. En dat midden december. Dus blijf kijken, maar we gaan starten eerst met de kinderbonteavond. En daarvoor zijn aangesloten Amy van Tintelen, de grote Bas, de kleine Bas, Shelly Chellafleur en de mini-Bas van dit jaar, Sanne Opbroek. Welkom mensen. Op de allereerste plaats natuurlijk gefeliciteerd. Want het is nog niet zo lang geleden dat jullie alle drie gekozen zijn tot de nieuwe Bas van dit jaar. Ja, hoe was dat, Sanne? Leuk. Leuk, ja, hoe ging dat? Weet je dat nog? Wie was eerst gekozen, weet je dat nog? Was voor jou een verrassing, hè? Maar mama was, want het is een verrassing dat mama naast jou zit natuurlijk. Want de kinderbonteavond heeft altijd een grote Bas en een kleine Bas, of niet, Amy? Ja, de grote Bas en een kleine Bas. Ja? En dit jaar ook nog een mini-Bas, Ja. mijn eigen dochtertje. Geweldig toch? Heel speciaal, of niet dan? Ja, heel speciaal. Hoe Leuk reageerde, team. ja, hoe reageerde ze? Ja, huilen. Ik vond het echt zo'n... Ja, emotioneel. ja. En waarom hebben jullie toen besloten om een nieuwe mini-bas toe te voegen? Ja, dat Geen idee, niet mijn beslissing. Heb jij dat gedaan, Karel? ben ik een beetje schuldig aan. Voor de mensen die het weten, ik ben natuurlijk de voorzitter van de kinderbonteavond en de grote bonteavond van de Bonteavondstichting van de Donderberg. En toen Amy grote Bas werd, toen zei de vorige Bas, eigenlijk was het wel heel leuk als haar dochter daarbij kon staan, maar ja, die was een beetje te jong. En toen hebben we verzonnen, dan maar een mini-Bas erbij. Oké, nou ja. Geweldig. Dat vinden we heel erg leuk, hè? Samen meebeleven. Ja, we gaan even naar de overkant, want Shalisha, jij doet al heel lang mee aan de kinderbonteavond, of niet? Dat klopt. Hoeveel jaar? Ik zou het niet weten eigenlijk. Ja, volgens mij al vanaf je 4e. Volgens mij 4e of 5e jaar. Ja, En hoe oud ben je nu? 14. 14, dus al bijna 11 jaar. Kijk, bijna jubileum. Ja. Hoe ver gaat de bonteavond dit jaar over? Vertel eens. Dit jaar gaat het over Rapunzel. Ja, Over Rapunzel zit opgesloten in een kasteel, een heel lange toren. Ja. En we moeten de naam weten van degene die haar gevangen houdt. ja. En En dan spelen moeten jullie gaan raden, hè? Dat is nog een verrassing. Dat Ja. jullie gaan raden om dat te bevrijden. Ja. dat klopt. En jij doet mee aan het toneel. Ja. En wat nog meer? We dansen met Lightning nog samen op de bas. Ja, Als dans Marietje. ja. Ehm, Dat is een vol programma voor jou. mm, Zingen, dansen en toneel. ja. Ja. Wat vind je het leukste? Ik denk wel toneel. Toneel spelen. Ja, bijzonder. Hè? Het is maar 1 keer per jaar. Het is heel kort. Dansen kun je wat vaker doen natuurlijk. Ja, dat... Ja, maar wel heel gaaf. Met heel veel kindjes. En Sanne, jij doet ook mee, hè? Ja. Aan de kinderbonteavond. Ja, wat doe je allemaal op de kinderbonteavond? Wat mag je doen? Waar repeteer je iedere week voor? Doe je zingen, doe je dansen, doe je toneel? Toneel. Toneel mag je ook doen, hè? Ja, wat speel je dan? Weet je dat? Wat gaan jullie doen? Nee, een beestje, hè? Ah, ja. En wat gaan de beestjes doen? Die gaan kruipen over het toneel, toch? Ja. En je mag ook dansen op het nummer van... Volgens mij heel erg bewegen, weet je het nog? Bewegen is gezond. Bewegen is gezond, goed zo. En volgens mij ook iets met een lolly. Van K3. Ja, hoe heet dat nummer? Lollipoppy. Lollipopland, ja, inderdaad. Amy, jij doet ook al wat jaren mee bij de Bas.
Ja, 10 jaar nu. 10 jaar, ook al bijna 11 jaar. Ja. Alleen dan achter de schermen. Ja. Podium schilderen en de materialen maken die ze nodig hebben. Ja. Ook de uniformen? Of, Nee, de uniformen niet. Maar we staan nu speren te maken voor de torenwachters. De hele toren hebben we gebouwd. Dat natuurlijk niet alleen natuurlijk. We hebben een heel team. We hebben de toren gebouwd. hoeveel mensen zijn daar betrokken? De bühnebouw, denk ik dat we nu met een man of 6 zijn. Het is eigenlijk helemaal niet veel om zoiets helemaal neer te zetten. Maar Er wordt een heel groot podium opgebouwd. Daar. Echt sprookjesachtig, zoals het eruit ziet. Met lampjes. Ja. ja, zelfs in de toren zitten lampjes. Het wordt echt heel mooi dit jaar. Ja. Met een hele lange vlecht, hè, want ze heeft hele lange haren, Rapunzel. Ja. Ja. Dus we verklappen het maar, want hij zit achter in het publiek. Hij doet ook al heel wat jaren samen met mij die Michel, die kinderbondavond presenteren. En hij is het figuur waar het van geraden moet worden dit jaar. Wie die is, hè? Ja, dat is nog spannend. En vorig jaar stond je voor het eerst zelf op de bühne. Ja, Ja, vertel, hoe ging dat? het is super spannend, maar ook heel erg goed. Ja. Dus in minder dan 4 minuten op zoek op een schilderij maken. Ja, dat had ik zelf niet verwacht, maar dat is jouw schuld eigenlijk ook. Ook weer. mijn schuld. Ja. Ik heb af en toe hele leuke ideeën. Vinden deze mensen het wel leuk om te komen? Diepelijk. Dat is wel confronterend, want ze had het een keer tegen mij gezegd. En 2 weken voor tijd zie ik in één keer mijn eigen naam in dat programmaboekje staan. Ik denk, nou moet ik. Ze hadden het al een jaar uitgesteld. Ah, oké. Ik dacht, het gaat er niet van komen, maar ik ging er wel van komen. Maar wat was het dan? Podiumvrees? Of, Ja, ik doe eigenlijk altijd alles achter de schermen. ja. Ja. En Ze is heel betrokken voor alles. Ja. ik kan het zeggen voor steeds podiumvrees, maar ja. En hoe is het vorig jaar bevallen dan? De eerste keer in de spotlights? Ik vond het eigenlijk heel erg leuk. Ja. Het is echt heel leuk. Ja. Ik zou alleen niet weten wat ik nu nog moet gaan verzinnen, maar we gaan wel wat verzinnen. Nou, Over steeds ideeën. ze schildert hele decors, maar je had ook deze week of afgelopen week nog iets heel bijzonders. Ja. Want wat heb jij gedaan, Amy? Ik ben bezig in Zoo Veldhoven aan het schilderen. Ja, Dus, een hele grote opdracht. ja, dat is echt een heel groot restaurant met hele lange muren. En mega grote papegaaien komen daarop. Ja. En mensen die jou kennen, die weten ook de decors van de Bas. Dat ziet er echt altijd super gaaf uit. Wanneer is de voorstelling? Ik heb het straks al een beetje verklapt, maar jullie weten dat vast nog een keer te vertellen. Wie? 30 november. 30 november. Hoe laat begint die? 2 uur. Om 2 uur in de Donderie. Ja, om 2 uur in de Donderie. Van tevoren worden we natuurlijk allemaal opgemaakt en chic. En jullie zijn nou ook alweer heel chic. Het ziet er prachtig uit. Jullie staan op hele grote, mooie borden. Heb je jezelf al gezien op het grote bord? Ja. Heel schaaf. Hè? Ja. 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 Er doen heel veel kindjes mee. Maar er zijn nog kaartjes te koop. Die kunnen zich melden op bij mij of in de Donderie. En iedereen is van harte welkom, zullen we zeggen. En ik wens jullie allemaal en natuurlijk ook in het publiek heel veel succes. Alle kindjes die meedoen. En bedankt voor je Geniet ervan. komst. Dankjewel. U bedankt dat we mochten komen. Zeker. De woelige baren opgaan en dat terwijl je 13 jaar oud bent. Het lijkt ongelooflijk, het lijkt een jongensboek, maar het is ook echt een meisjesboek. Een meisjesboek voor Dana Schepers, die hier naast mij is aangeschoven samen met haar vader Bart. Hartelijk welkom, want jij hebt grootse plannen, Dana. Ja, klopt. Kun je daar wat meer over vertellen? Ik wil mee gaan doen met School at Sea. En School at Sea is een programma waarbij we een half jaar de oceaan overvaren. En ondertussen maken we ons schoolwerk, werken we aan onze persoonlijke leerdoelen. En zijn we erg bezig met duurzaamheid. Zo maken we bijvoorbeeld stranden schoon en halen we het plastic uit de oceaan. En proberen we zo min mogelijk met de motor te varen. En dat is een School at Sea, dat is een school op een 3-master. Dat is een zeilschip met 3 masten. En die gaat de grote vaart op. We gaan er straks nog wat verder op in. Hoe ben je erbij gekomen om dat te willen gaan doen? Mijn moeder zag het op reclame en toen zijn we naar een informatiedag gegaan. En toen vond ik het wel echt heel erg leuk en toen wou ik eraan mee gaan doen. Wat sprak je daarin aan? Je hebt aangegeven, je houdt van reizen, je houdt van andere culturen, dat soort zaken. Wat sprak je hier aan in dit project? Vooral de uitdaging dat we zelf
ja, 27.000 euro bij elkaar moeten gaan krijgen. Want dat is een van de eisen, ja, zodat je mee mag gaan. En dat vond ik wel echt een uitdaging. En dat vond ik ook wel echt heel leuk. Ja. En ja, ondertussen ben ik ook gewoon aan het leren. Maar dan ja, ook nog aan het reizen. Dus, ja. Ja, want je zit op BC Broekhin. En op dat schip moet je gewoon met je eigen boeken, je eigen lessen, moet je zelf gaan volgen. Dus je hebt discipline nodig. Maar wat ik ook wel leuk vind, jullie gaan ook leren hoe je het schip moet besturen. Ja, Ik denk dat je begint dan als matroos. Hoe werkt dat? Als dekzwabber? ja, we zijn op een gegeven moment ergens in de reis gaan we het schip zelf overnemen. En dan worden er taken verdeeld en moeten we zogenaamd solliciteren. Ja. En dan gaan ze kijken wie wat het beste past. En bijvoorbeeld, we kunnen in de keuken werken, we kunnen ja, navigeren, van alles. 35 leerlingen zitten daarop. Ja. Je hebt vast al nagedacht over wat jij wilt op dat schip. Ja. Ja, Kapitein. nee. Nee, ik denk van het navigeren lijkt me wel heel leuk. En ja, dat eigenlijk. Oké, en ja goed, je houdt van reizen. Ben je dan ook degene die in de auto zegt, pap hier naar links en pap daar naar weg? Nee, dat niet. Nee? Nee. Daar heb je toch een apparaatje voor? Ja. En op zo'n schip navigeren, hè? Vroeger ging dat met 4 de sterren en was allemaal best wel pittig eigenlijk. Ja, ik heb geen idee hoe dat werkt. Je hebt maar nog niet dat wordt zitten oefenen? Nee, dat wordt ons nog uitgelegd allemaal. Heb je geen bootervaring? Nee. Nee, je zat ook niet bij de waterscouting. Nee. Het is gewoon helemaal blanco Ja. voor het eerst. En dan ook nog meteen zo'n reis. Ja. Ja, oké. En hoe vonden papa en mama dat? Ja, als een gouden kans, dat natuurlijk voor haar. Hè? Want ze gaat echt zonder ouders helemaal alleen zo'n reis maken. Dus het is echt een gouden kans qua ontwikkeling. Ja. Maar ja, goed, natuurlijk ook wel eng. Want ja, om je kind een half jaar echt de oceaan over te laten steken, dat is natuurlijk nogal wat. Ja. Ja. Daar moet je toestemming voor geven. En niet Ja, een cruiseschip, maar ook echt op een echt schip, hè, met zeilen. Ja. En, ja, de bestemmingen zijn er niet mis. Ik spiek even. Curaçao, Panama, Cuba, Bermuda, de Azoren. Het is niet zoals je naar Texel gaat met een zeiltochtje. Nee, niet bepaald, nee. Nee. Dit is echt een reis bijna over de wereld. Hè? Ja, Nou is het natuurlijk mooi om te zeggen van het is een uitdaging en een kans. Ja, het is natuurlijk ook zo, maar denk je als vader dan ook niet van dit is wel heel spannend. Nou ja, goed, tuurlijk, dat is ook spannend. Maar er is natuurlijk wel nog enige vorm van contact mogelijk. Hè. We hebben 1 keer per week kun je contact hebben via e-mail. Hè. Je mag 1 e-mailtje sturen. Bellen is natuurlijk geen optie, want ja, er is natuurlijk op de oceaan geen bereik. Maar er zijn wel contactmomenten mogelijk. Daarnaast houden ze ook nog via de website een blog bij. Dus je kunt ook, kunt als ouders en iedereen via de site kun je ook volgen wat er allemaal gebeurt. Dan. Ja, Ja. precies. Ja, Ja. mooi. Ja. Dus ja, het is, er is niet helemaal geen contact natuurlijk. Nee. Dus, En zijn jullie al aan het oefenen nu? Met... Er is een weekend, heb ik begrepen, speciaal. Ja. Heb je dat al gehad? Of, Nee, dat moet nog komen. Er is een kennismakingsweekend. Ja. En daarin gaan ze kijken of je in de groep past, of je aansluiting vindt. Want ze willen wel echt dat je aansluiting hebt, want 6 maanden... Ja, Dat is wel lang, hè, op zo'n boot. Ja. Op een gegeven moment dan kun je niet verder weglopen. Dan kom je elkaar weer tegen. ja, Ja. Nou, heb je wel eens ook nagedacht van hoe dat nou is? Hè? Want je kunt jezelf verstandelijk daarop voorbereiden. Maar heb je jezelf wel eens ingebed met de ogen dicht? Dat je dacht, nou, ik zie mezelf al op dat schip. Ik zie mezelf daar al de dekboenen of de zeilen hijsen. ja, ik heb er dan eigenlijk alleen nog maar meer zin in, dus ja. Ja. En wat ik las op die site van die stichting, mensen hebben, dat schijnt dan normaal te zijn, ook wel last van heimwee en zeeziekte. Ja, Heb je je daar al een beetje op voorbereid? ja het hoort erbij. Ja, Ja. ja. Ben je wel eens op de oceaan geweest? Op een boot, op een schip? Ja, wel een reis naar Noorwegen, maar dat was op een cruiseschip, dus dan is het heel anders. Dat schommelt niet zo. Ja, nee. Dit is toch wat anders. Ja. En de leeftijden van de kinderen die allemaal meegaan? Ja, je moet in 4 of 5 VWO zitten of in 4 HAVO, want ze willen niet in de eindexamenjaren gaan. Alleen
Ik ben een jaar jonger omdat ik een klas heb overgeslagen. Dus. Oh, echt? Ja. En toen mocht je mee? Ja. Ben je dadelijk de jongste waarschijnlijk? Ja. Oké, dat is spannend. Ja. Jullie gaan straks op dat schip, de Thalassa, aan de slag, maar zover is het nog niet. Want eerst moet je nog een kennismakingsweekend, je moet nog goedgekeurd worden en je moet het geld nog bij elkaar verzamelen. Ja. Hoe staat het daarmee? Want zonder geld geen reis. Ja, klopt. Je moet €27.000 zelf bij elkaar verzamelen. En mijn ouders mogen daar niet mee helpen. Ja, wel helpen, maar niet financieel. En ik moet dat dus zelf gaan doen door klusjes, bedrijven, sponsoring. Ja. Mensen die me iets willen overmaken. Ja. Daar ben je al mee begonnen. Ja, ik zit nu ongeveer op de helft. Dus. Oh, De helft. Want ik zag dat je een peoplewagen helemaal hebt uitgemest. Die was goed sleren aan de positief. Nou, zou je wel goed laten werken, hè? Ja. Heb je nog andere klusjes in het verschiet die je zou kunnen doen? Ja, ik ben aan het oppassen. Ik heb afgelopen week op een huisdier gepast van kennissen van ons. Dus ja, en vooral ook bijvoorbeeld de tuinwinter klaarmaken en allerlei dingen. Dus ja. Je hebt ook al een site intussen in de lucht. Ja, klopt. Waar kunnen mensen die vinden? Danaschepers.nl. Oké. Ja. En daar staat meer informatie op. Staat er ook informatie op over hoe mensen jou kunnen sponsoren? Ja, klopt. Dat staat onder sponsoring. En dan kun je daar mijn rekeningnummer zien. En staat ook mijn telefoonnummer en mijn e-mailadres er allemaal bij. Dus ja. Oh, wat goed, want we hebben 14.000 volgers. Dus er zullen allicht wel mensen of bedrijven bij zitten die jou die reis heel erg gunnen. Ja. En dan kunnen ze zich allemaal melden. Waar kijk je nou het meest naar uit? Hè? Je komt bij de kade, je ruikt de zee, je hoort het. Het schip is aangemeerd, je gaat aan boord. Waar kijk je het meest naar uit? Ik denk vooral ook wel de eigen reizen. Dat zijn, dan krijg je een budget vanuit de organisatie. En dan moet je met een groepje dan een aantal dagen maar zelf weten hoe je overleeft. Ja. En dan... Dat is halverwege de reis. Hè? Ja, en dan moet je zelf een plan gaan maken waar je slaapt en hoeveel je uitgeeft. Dat lijkt me wel echt heel leuk. Ja. Ze komt wel heel volwassen over. Ik denk, daarom de keuze gemaakt daar. Ik ben heel stil. Ja, Jouw vrouw, hoe staat die erin? Ja, hetzelfde als ik. Uiteraard vinden we het allebei natuurlijk ook net zo spannend als Dana zelf. Dit gaat gewoon een mogelijkheid zijn om zich te ontwikkelen. Dit gaat, denken wij, echt levensveranderend zijn. Dit ga je meenemen tot ver in je volwassen leven. Dus dat vinden we zo belangrijk en zo waardevol dat we vinden dat we onze eigen zorgen eigenlijk aan de kant moeten zetten. Goed gelijk. Ja. Nou, fijn dat jullie wilden komen vertellen. Jullie hebben net verteld, jullie hebben thuis geoefend, waarbij je vader mij heeft gespeeld. Vond ik echt geweldig. Ja. Heb ik nog een vraag niet gesteld? Nee, Of doe je dat? Nee, volgens mij niet. Dat wel heb aangetikt. Nou, super. Ja, ik denk het wel. Nogmaals bedankt dat jullie wilden komen. Echt een prachtig verhaal. Hou ons op de hoogte met de sponsorwerving en met vertrek en met andere zaken. En zeker na afloop, als het allemaal doorgaat, zijn jullie van harte welkom om er nog eens aan te schuiven. Dat is een zeer mooie optie. Ja, dankjewel. Dankjewel. Ja, er zijn weer heel veel leuke evenementen in Roermond en weer van alles te beleven. En Brenda gaat ons daar van alles over vertellen. Dus we gaan op stap met Brenda. Hallo allemaal, wat fijn dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Op Stap met Brenda. Ik ben jouw gids voor de meest verrassende uitjes en unieke ervaringen. Heb jij zin in iets bijzonders deze week? Magische ervaringen liggen in het verschiet. Van een betoverend spektakel tot een smaakvolle ontdekkingsreis door de stad. Ontmoet de Goedheiligman in de wijken van Roermond. Of laat je verrassen door een film op een unieke locatie. Ik laat het je zien, dus kom snel met mij mee op pad. Op zondag 24 november vindt de jaarlijkse manifestatie van Nooit te Oud plaats in het Harmonie Paviljoen in Roermond. Dit evenement staat in het teken van creativiteit, leren, ontmoeting en gezelligheid. Met dit jaar als thema wereldmuziek.
Het programma biedt een kleurrijke mix van optredens van volksdansen en Indonesische zang tot een open workshop Flamingo. Hoogtepunten zijn onder andere het optreden van het Nooit te Oud Orkest, de Wisselpas en de Petaha Ukrainian Musical Folk Group. Excuses als ik het niet goed heb uitgesproken. De manifestatie begint om 12:30 en loopt door tot 17 uur. De entree is gratis. Parkeren kan bij de Vlonder, de Action of in de buurt, maar niet op het terrein van de Harmonie. Meer informatie is te verkrijgen via info@nooitteoudroermond.nl. Designer Outlet Roermond presenteert tot en met 5 januari een magische lichtshow, geïnspireerd op de Efteling. Dagelijks vanaf 16:30 is er elk half uur een betoverend schouwspel te zien bij de Polo Alley nabij de Kerstboom. De show is gratis toegankelijk. En tot en met 5 januari kun je deelnemen aan de Remunse Hepkestoer, een unieke wandeling vol culinaire stops en interactieve speurtochten. Onderweg proef je gerechten bij locaties als Juffrouw Coco, De Beren en het Münstercafé. Tickets zijn vanaf €25 te verkrijgen bij de VVV-winkel aan de Markt. Een perfecte combinatie van cultuur, avontuur en gastronomie. Voor onze kijkbuiskinderen, let op, want Sinterklaas bezoekt Roermondse wijken. En dit jaar brengt Sinterklaas met zijn pieten een bezoek aan verschillende wijken in Roermond. Namelijk op 24 november om 13:30 in Asselt. En een boekhoel ook op 24 november om 15:30. Dit is natuurlijk een feest voor jong en oud. Er is ook nog een kinderbonteavond op zaterdag 30 november in de Donderie voor en door kinderen. Zang, dans en sketch. Het thema is Rapunzel. Aanvang 13:30. Kaarten zijn te koop voor €5 voor volwassenen en €2,50 voor kinderen. Te koop in de Donderie, bij de kampeerwinkel en bij Wim's Huid- en Haarsalon. De derde editie van het Liverpool en de Maas Festival vindt op zaterdag 23 november plaats in de Azijnfabriek. Na eerdere uitverkochte edities belooft ook dit jaar een spectaculaire avond met live muziek. Lokale bands zoals Phone Home, Johnny Payman, Jantras en Rideback staan op het programma. Samen met de winnaar van het Roermond In Tune Ruwe Diamantenfestival. Het festival begint om 20 uur en duurt tot in de vroege uurtjes en tickets kosten €10 exclusief servicekosten en zijn te koop via de gebruikelijke kanalen. Het evenement wordt ondersteund door Pop-in Limburg, gemeente Roermond en andere lokale organisaties. De band Chimara brengt op vrijdag 29 november hun nieuwe album Songs of Winter uit tijdens een sfeervol concert in de Ursula-kapel. Het publiek wordt meegenomen op een muzikale reis vol warme klanken en winterse sferen. Het concert duurt van 20 tot 22 uur en tickets kosten €12,50 en kunnen vooraf gereserveerd worden. Zin om je te laten verrassen? Dat kan, want het Münsterplein wordt op maandag 4 december omgetoverd tot een winterse bioscoop in de Winter Fever Arena. In een sfeervolle tent kun je genieten van een verrassingsfilm op het grote doek. Met een koptelefoon bepaal je zelf het geluidsniveau, wat de ervaring extra bijzonder maakt. De film, Engels gesproken en Nederlands ondertiteld, belooft een mix van romantiek, humor en ruimte. Tickets kosten €10 en zijn verkrijgbaar via AC Cultuurfabriek en Winter Fever Arena. Voor rolstoelplaatsen of ringleiding kun je contact opnemen via 085 07 68 100. Let op, een filmpas is niet geldig bij deze speciale voorstelling. Bedankt dat je met mij meeging op pad en hopelijk heb je volop inspiratie opgedaan om zelf te genieten in onze prachtige regio. Geniet van je week, want genieten is de beste manier om je dag te vieren. En zou jij wekelijks verrast willen worden door mij? Blijf dan kijken naar Op Stap met Brenda en dan zie ik jou de volgende keer weer. Tot dan!
15 december is er een prachtige voorstelling van de Remunse Gijs. En daarvoor zijn 2 mensen aangeschoven. Oude bekenden bij ons in de studio, mag ik wel zeggen. Amber Nelissen en Ellie Rijks. Hartelijk welkom. Welkom, dames. Dankjewel. Dankjewel dat we er mogen zijn vandaag. Ja, zeker. Ja, leuk dat jullie met zo'n grote groep mensen zijn gekomen. Het maakt de temperatuur een stuk hoger hier in de studio. Ja, exact. Heerlijk, ja. Het hele koor is aanwezig, zo te zien. Dus we hadden een belovende aankondiging dat het een warme uitzending zou worden. Nou, dat is het. Absoluut. Ja. Wat is de Gijs, de Vastelovensgijs? Nou, de Remunse Gijs is een koor van zo'n ongeveer 30 leden. Ja. En ons motto is het dialect te promoten in Remun, maar ook in stand te houden. Dus eigenlijk dat stukje Roermondse cultuur door middel van zang en de dialectliedjes voor de toekomst te bewaren. Dus ons motto is, zolang een liedje gezongen werd, leeft het. Ja, dat klopt. We hebben nogal het Remunse. En dat zijn heel veel Remunse liedjes. Ja. Remunse platen. Ik weet dat ze vroeger Gries dreigen. De LP. Ja, dat was heerlijk. Ja. Wanneer is het ontstaan? Nou, op deze manier bestaat het koor zo'n jaar of 11, 12. En dit is eigenlijk een initiatief van Mathieu Moore. Dat je zeker wel zult kennen. Hij was ook onze beschermer. Hij is er helaas niet meer. En voor hem wordt heel belangrijk dat die Limburgse liedjes eigenlijk gezongen werden. Dat doorging. En veel hebben de handdoek opgepakt. En veel zijn dus de Remunse Gijs geworden. En in zijn Gijs doen we dit verder naar het publiek brengen. Zo blijft hij natuurlijk ook leven. Ja, zo blijft hij leven. Ja. Precies. Ja. En je ziet begonnen met wie voor leden? We zijn eigenlijk steeds hetzelfde aantal is het gebleven. Dus wat we nu hier om ons heen zijn? Ja, de kumpgapie, die gaat ook wel weer een schat af, maar het standaard blijft hetzelfde. Ja. En het is een hele, mag best wel zeggen, het is een fantastische groep. Niet alleen om er samen met te zingen, maar ook de vriendschap onderling. Dus we verstaan ons heel goed, we doen leuke dingen samen. Jullie treffen elkaar buiten, repetities en daar. Precies, ja, we hebben ook wel eens leuke feestjes en avonden, barbecues. Blijkbaar was de laatste barbecue heel verslaafd. Dat was geweldig geslaagd. En dan werd er gezongen en gegeten. Ja, het is gewoon heel erg leuk. Zo. Ja. Amber, wie lang dus toen al net? Ik doe het samen met Brit al vanaf een jaar of 15 ben. Ja. Ze kreeg toen wel al de gemiddelde leeftijd om leeft. Ook heel belangrijk. Het is geen jeugdkoor, nee. We zijn nu ongeveer denk ik 10 jaar dat we meedoen. Ja, ik denk, zeker. Ja, zeker. Ja. En waarin hier nu zo bijzonder aan? Jij kunt het weten. Je bent natuurlijk een professionele zanger. Je hebt een hele brede ervaring. Optreden met heel veel verschillende gezelschappen. Ja, klopt. Ja, ik denk ook wel het Remunse, inderdaad. En ze zijn eigenlijk ook een soort projectkoor. Hè. Ze hebben eerst met Vastelovend hebben ze een Remunstig Vastelovenstheater. Dat heb je altijd. Dat hebben we altijd, ja. En met kerst wordt er dan sowieso ook het schoons gemaakt. Ja, klopt. Ja, dus ik denk aan net er naartoe werken, dat is natuurlijk wel met deze mensen gewoon heel erg leuk om te doen. Daar wil ik, misschien mocht ik er even op inhaken. Vind je dat ook fantastisch dat zo'n professionele mensen wie Amber en ook Brit bij ons zingen? Want veel zijn een koor van amateurs en ze dragen de hele vereniging in warm hart toe. En dat is, veel zijn daar heel trots op dat ze bij ons horen. Ja. Moet ik wel zeggen. Hier hebben ook talenten hier rondlopen. Ja, want door de jaren heen, ik ken er wel een paar. Ja, en die hebben we ook wel op verschillende evenementen horen zingen en mogen metbeleven. Ja, geweldig. Dus je moet zelf niet tekort doen, dames en heren. Het is echt wel om ook echt trots op te zijn. Maar het is bijzonder als mensen ook als het vastkend zijn. Juist, ja. Ja, dat ze elkaar kind inspireren en motiveren om erbij te blijven. En daarbij is natuurlijk een goede dirigent, Goudwijn. Ja. Precies, ja. Onze dirigent. Ja, dat is Tim Giesbos. Daar staat er. Hij is onze muzikale leider en hij zorgt dat alles op rolken slaat. En zonder hem lukt het niet. Nee, zeker niet. En je gaat zo'n programma samenstellen. Doe je dat samen? Want je zit nogal met veel mensen. En heel veel mensen, heel veel wensen.
Ja. Hebben jullie een werkgroep? Of de dirigent, hè, of lieden. Ja, normaal doen we dat wel allemaal samen voor de gelegenheden hoe we zingen. En voor deze gelegenheid heeft Tim een hele goede inbreng gehad van nieuwe nummers die we nog nooit gezongen hebben. Die zijn voor ons ook heel spannend, want die doen we nu voor de eerste keer. Ja, dat zijn nummers uit Roermond? Of? Dit zijn nummers universeel. Dus ook niet in het Limburgs allemaal, maar Maar ook in het Engels. In het Engels. Ja. Ja. Dus we hebben een uitstapje maken van andere talen in dit concert. Zo. Ja. Want we hebben het over het concert van 15 december. Een klinkende kers, als ik het goed uitspreek. Ja, het ziet er prachtig uit. Heel veel verschillende elementen in dat concert. Kun je daar iets over toelichten? Een zandtovenaar, zang uiteraard. Wat gebeurt er allemaal en waar is het? Dit is dit keer een stukje cultuur. Want we hebben niet alleen de zang, we hebben ook de bluesmuziek. We hebben een zangtovenaar, dus eigenlijk de tekenkunst. En we hebben ook nog een verteller, een schrijver, Frits Krins. Die maakt een heel mooi verhaal geschreven. En aan de hand van dat verhaal werd dus door middel van zand werd dat uitgebeeld. En dat kan het publiek echt de ogen, niet alleen de oren, maar ook de ogen te kost geven. Ja. En we hebben natuurlijk ook nog de boventoon, een stukje gaan bijdragen. Ja. En dat is de boventoon. Ja, dat is een groep van Hans, zeg ik goed. En Hans Leijendekkers. Ja. Hans Leijendekkers is niet onbekend hier in Remuis. En hij heeft een initiatief ontwikkeld om een dagbesteding met mensen met een lichte tot matige verstandelijke beperking. En die mensen maken heel leuke muziek. En die doen dus met dit project met, en dat vind je weer fantastisch. Ja. Wij zijn er heel blij met dat we die erbij hebben. En ze gaan dus ook samen met ons optreden. Ja, te gek. Ja, en daar vreugden we ons heel erg op. Hoe gaat het plaatsvinden? In de Oranjerie. Ja. In de grote theaterzaal. Zo. Ja. Ja. Op 15 december om 14:30. De kaartjes kosten €25 en er zit dan een drankje bij. En, zijn er nog kaarten? Dat is natuurlijk gewoon de hamvraag. Er zijn nog kaarten. Maar we doen het maar één keer, dus vol is vol. Dus niet te lang wachten. Dat kan ik heel goed voorstellen. Ja. Zo. Ja, we zijn heel benieuwd hoe het gaat werken. Ja. Nog één ding hebben we misschien niet aangestipt. Er zijn ook solisten die optreden. Ik kan me zomaar voorstellen dat er eentje naast jou zit. Precies, ja. Ja, Amber en zijn zus Brett. Ja. Die treden op. En dan hebben we Ben Heijnen, ook geen onbekende in Remuin. Die heeft ook al van alles van gedaan. Zingt onder andere ook in het ensemble. Ja, precies. En ook bij Rieu in het mannenensemble zingt er met. Nou, dat is net hetzelfde verhaal. Hij duidt ook met, omdat er het heel erg leuk vindt bij ons. Die heeft ook een hele sterke band met de stad. Ja, en dat is heel erg leuk. Dat nog niet. Ja, Eenmaal in Remuin, dan weten we altijd een. Ja. Dat toch? Ja. En we doen het samen met Concordia, Harmonie Concordia Melik, onder leiding van Jean-Pierre Knoops. En dat is ook een hele bekende harmonie. En vinden we geweldig dat die met ons meedoen, want die vullen die hele oranjerie met prachtige klanken. Dus het is een heel breed, gevarieerd programma wat we presenteren. De meute werd. De meute werd, zeker op de, en zeker als de zo'n solisten hebt, wie bijvoorbeeld Amber, Ik wil zeggen, genieten. Dat is nog meer genieten. Kom loesteren. Je krijgt er geen spijt van. Zeker niet. Nou, fijn dat jullie willen komen vertellen. Ja, en nu zijn we toch wel heel nieuwsgierig geworden, Carmen. Ja, zeker. Want we willen ze ook heel graag horen zingen. We hebben ze niet voor niks allemaal hier in de studio. Ja. Dus we gaan ook hier al een tipje van de sluier oplichten, zou ik zeggen. En heel veel succes, heel veel plezier. Mensen, we gaan loesteren naar de Remuinse Geest. Stal van Bethlehem 2000 jaar terug, waar het kindje ligt, leefde vrede
maar weten hoe dat ze begint. Laat ons klein beginnen van binnen, vermoed onszelf en geen uitvlucht te verzinnen. Een aardverhoring nu begint, je van het leven steeds meer zin, zelfs al is het maar een klein begin. De ganse wereld verbeteren wil iedereen. Bewust men vast maar is in het klein. Wie zichzelf, joh, wie zichzelf. Als ieder en één, dan kwam de rest vanzelf bij nu begin. Je van het leven steeds meer zin, laat ons helpen met een klein begin. En nu begint zal dat niet hoe zacht vandaag. Probeer nog eens strak aan, geef geen rijen voor de klaar. Laat de anderen doen het zin zien weg. Dat veld niet net, maar is de moeite weg. We moeten klein beginnen van binnen. Dan kunt de vrede geen hoefvlucht te verzinnen. Een aardverhoring nu begint, je van het leven steeds meer zin, zelfs al is het maar een klein begin. De ganse wereld verbeteren wil iedereen. Bewust men vast maar is in het klein. Wie zichzelf, joh, wie zichzelf. Als ieder en één, dan kwam de rest vanzelf bij nu begin. Je van het leven steeds meer zin, laat ons helpen met een klein begin. In de stille vroege morgen, als de maan naar buiten gaat, als de vogel stopt met zingen en de dag weer verder gaat. Doe ik iedere dag hetzelfde, is dit wie mijn
Ja, lieve mensen, dit was Breek de Week voor deze week. Dank voor het kijken, dank aan alle gasten in de studio en graag tot de volgende keer. Tot volgende week. Dit programma is mogelijk gemaakt door Nederlands Slaapcentrum. Meesters in slaapcomfort sinds 1991. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis.